Goedemiddag en welkom bij Joet. De Frieske politie had op een gruttal plakken in de stellingwerven wietplantages in maisvelden voen. Het gaat maar ook om 20 velden in Eerst- en West-Stellingwerf. De politie had de controles uitgevoerd nadat ze vorig jaar al tipt wien terug boeren in de omjouwing. Er is maar een helikopter zocht om de plantages en er binnen foto's maken van vertochte plakken in het land. Er staan maar ook zo'n 100 planten in de maisvelden. De politie in de Stellingwerven wil in de toekomst vaker van dit soort controles houden. Het is de laatste jaren heel die drokken worden bij het Ronald McDonald Hoes in Ljouwert. Zij Joet zijn bij het jubileum van het Uitvanhuizershoes. Joet wat stilstaan bij de miljoenste overnachting in Nederland. Na een drege start, San Jelien, wordt het Ronald McDonald Hoes in Ljouwert heel iets succesvoller. De bezetting is de laatste 4 jaar verdubbelen. Jeder moesten bezoekers een lietse vergoeding betalen voor een overnachting. Eén nacht is geen enkel probleem, maar als mensen je langer blijven maken, dan kan het aardig in de papieren rennen. En toen had op een gegeven moment de vrienden van het MCL, Stichting Vrienden van het MCL, die had zei, weet je wat, voor de mensen die in het Ronald McDonald Hoes, of alle ouders mag ik zeggen, die in het Ronald McDonald Hoes komen, daarvan betalen wij de verblijfskosten. Het is echt drukker omdat het hoes nou opengesteld is voor mensen die een partner in het ziekenhuis lessen hebben. In Friesland binnen dit jaar 5 politiezaken oplost door tips die de mensen terugjoen hebben via het meldpunt Misdaad Anoniem. Met hulp van tips kon een tal wietplantages in Ljouwert en Tjomeren oprollen worden. En ook kon de politie in juli zo'n verdachten aanhouden voor de mishandeling van een groep zielers in Grauw. En verder weer er een broekbare tip over de deur van een vrouw uit Snits. Ze werd in juni in haar wenning voen. Het onderzoek naar deze zaak rint nog. Er is beveiliging bij de uitstalling van Gwot van Foekje Dillema in de Harmonie in Ljouwert. Van 9 september al binnen medailles van de atleten te Sjen bij de vaststelling Draaf Foekje Draaf. Een tal medailles is Kwartlien Stel nu het hoes van Foekje haar vriendinnen. Om meer stellerij vat te komen, wordt een bewaker inzetten. De gemeente Zuidwest-Friesland en de bewoners van Parageer binnen Terroriens. De vorig jaar vernijde trekwaai is heel mooi worden. Maar toch gaan omwenners nog flinke kritiek. De Wuttehut rieden en versmellings in de dik veroorzaak je een soort trillings in de huizen. De gemeente zal uit alle zaken om te pakken. De binnen al pijltjes pleert zodat het verkeer net meer door de stoepen kan. En verder komen er nog verkeersremmers en de trillingsmat inkwatten en voorbij wijzen. En dat willen we proberen op te lossen door daar ter plaatse asfalt om te brengen. We hebben dat correct, hoe is het mogelijk, 9 augustus, al rond 9 augustus in het collegehand. En we zeiden, nou, je moet toch wat gebeuren, dus dan hebben we nog een werking. De oudste boekenbeem van Friesland is in gevaar. De beem is al 300 jaar oud en daarmee 4 uur de gemiddelde leeftijd van een boek hinnen. Hij vertoont ouderdomsverschijnsels en waarschijnlijk maakt het er net lang meer. De boekenbeem staat al zo'n 100 in Stania-stadie in Oensjerk. Maar er groeien nou zwammen op de wortels. En de stam is in de van het tijd bot uithollen. Ik zit er minder in het blad en daardoor komen er minder voedingsstoffen bij de wortels. Het uittakelingsproces is dit jaar nog slimmer worden. Boeken ben gevoelig voor droogte. En hier zit je op een droog plak. Dus en we hadden een vrij droge zomer gewoon maar in proteïne. Dus ja, dat had we waarschijnlijk wel wat invloed gewoon. Staatsbosbeheer maakt het een bot zwaar over de beem. De zwierste toeken binnen van de wisgiet met kabels verzetten. Wat er deed, willen ze de beeldbepalende beem steen letten, maar dan zonder toeken. En dan ben we daar onderwijsverwachting. Joen en vannacht kan er nog een beetje ruim vallen. Er is een soort bewolking en de temperatuur loopt om de 17 graden hinnen. En morgen een zonnebewolking, maar zo uit en terug zinnen. Het blijft wel droog. De wind is matig rond vrij krachtig en komt uit het westen tot het zuidwesten. En het is morgen 21 graden. En dat zou voor het nieuws in het kwad. Graag ontzij horen. Dan is Joet er weer. Nog een mooie dag verder.